Hallo, mijn naam is Erik de Vroet. Ik ben artistiek leider van het Nationale Theater in Den Haag en ook regisseur van de voorstelling Laagland. Laagland is een nieuw stuk van de hand van Nathan Vecht, die jullie misschien ook kennen van de televisieserie Het Jaar van Fortuin. Laagland gaat over de strijd tussen twee mannen. Hugo en Ferry. Hugo, een rijke internetondernemer die ineens het plan heeft opgevat om een super duurzame waterwoning te bouwen in zijn vroegere geboortedorp, ergens in het groene hart van Nederland, aan een meertje. Hij komt daar echter in conflict met de groep rondom Ferry. Ferry is namelijk de aanvoerder van de lokale reddingsbrigade die ook hun strandje heeft aan het meertje. En wat in eerste instantie een eenvoudig te managen probleem lijkt en wat ook opgelost moet worden door de lokale wethouder van duurzaamheid, Dievertje, mondt echter na een ronde tafelgesprek uit tot een soort mini-burgeroorlog in dat dorp, Langwetering. Hoe het gaat aflopen, dat kan je allemaal natuurlijk zien in de voorstelling Laagland, wat dus binnenkort te zien is in uw theater.